Oh, wat zeg ik daar weer? Dat is schon ein Einikel. Du weißt, wie schnell der Gäber fruchtbaren sich. Het houdt zo wel af met die. Kan niet vergeten wie Angel. Toi tingere gezichtchips. Een screwdriver. Es toch de ergste mine candies. Dan beginnen we terug. Ik heb ze alleen even aan de tier. En was je moesten hebben van vorige maand. Chocolate. Berische chocolate. Pitstoppen. Dan beginnen we terug. Dan beginnen we terug. What's news? Hey, mister, do you have some pack cigarettes? Getroffen heute. Noch ein. Ein Jingelbeer. Verspaar de mogen kersen is er. Am Ab. Am Abschluss. Joi, wat ga je doen? Oké. Was de tire shop on the go. Truckload met redelijk. Kan ik leven naar redelijk? Wat er op een draai? Multiple. Zoek niet iemand in de headquarters. Een redel office. Gingen we de boss. En hem is for granted. Hadden ze een bagje? Een submarine. Wat is de vraag? Een glitchership. Het is komen stoot. Wat eingriep me zielstoot. Een postkastel. Een doggy-est post. Als ze schon offen, laat me alles eruit leggen. This is Abisel Status.